ik kan me voorstellen dat het echt een heel groot verschil is qua varen. Ja, ja, het is zeker, ja. We hebben dan afgelopen... gisteren hebben we dan over het IJsselmeer gegaan. We zouden eerst binnendoor gaan. Maar ja, ik zeg, windkracht 4 moet makkelijk gaan. Ja, geen probleem. Maar dat was wel een rollercoaster van ongeveer 1,5 uur. Ja, dus niet meer door de golven snijden, maar ja, echt meedijnen als een dobbertje. Dat je hele interieur wordt geregeld verplaatst. Ja, had u alles goed vastgezet? Nee, ik had niet alles goed vastgezet. Bent u toch gewend op een zeilboot? Ja, dan ben je gewend op een zeilboot. Maar dan ga je dus naar een motorboot en denk je van nou, dat vaart rustig. Dus overal moeten anti-slipmatjes onder, want dat gaat toch wel heen en weer. Het mandje kwam door de kuip heen, de bloempotjes, gelukkig met kunstbloemen, gingen door de kuip heen. Dus volgende keer inderdaad alles vastzetten. Ja, dat waren angstige momenten? Of, Nou, nee. Ik heb wel een beetje dat ik dacht van oei. Je gaat toch hier? Nu gingen jullie altijd met jullie gezin te kamperen in Frankrijk. Ja. Ja. Hoe kom je dan bij zeilen? Nou, ik was altijd wel degene die graag wilde gaan zeilen. Omdat ik... ja, wij hebben natuurlijk... ik ben pas gaan varen toen ik 45 was. Hij mocht een keer een vakantiekeuze maken. 40. Ja. Oei, en dat werd? Oei, en dat werd zeillessen in Friesland. Er is toch wel een heel groot verschil tussen zeilers en ja, de plezierjachters. Ja. Merkt u dat nu ook? U heeft beide kampen gehad? Ja. Je zit misschien wel in het verkeerde kamp. Maar ja, ik zou niet zeggen dat er haat en nijd is. Maar er is wel een... ja, als je met een zeilboot vaart en je komt een zeiler tegen, dan is het je hand opsteken. En dan is er een reactie van de andere kant, de andere zeiler. En nu is dat minder. Oké. Het is afwachtender. Dus je denkt van, steek ik mijn hand op, doe ik het niet. Je kijkt naar de grote boot. Bij de grotere boten doe je dat dus niet, of minder, als bij van je eigen formaat of wat kleinere bootjes. Maar die actie is minder inderdaad als met zeilen. Okay. Ja. Nee, ik heb er geen spijt van. En we moeten gewoon nog een heleboel leren. En het is ook wel interessant om het weer iets onder de knie te krijgen en het te beheersen.